De lucht kan gevuld zijn met allerlei soorten wolkenstructuren. Of geen wolken. Lekker zonnetje erbij, helder blauwe lucht. En soms hangt er een enorm dik pak wolken boven je. Pepijn Kolen vroeg zich af hoe dat nou kan. Hoe kan het dat die wolken zo boven je blijven zweven? Weerplaza legt het je uit. Ja, een alledaagse stapelwolk die we veel zien boven ons land, die heeft een afmeting van ongeveer 1 bij 1 bij 1 kilometer. Je kan het je misschien niet voorstellen, maar zo'n stapelwolk heeft het gewicht van maar liefst 500 personenauto's. Hoe kan iets dat zo zwaar is nou blijven zweven? Vrijwel alle wolkensoorten die we zien ontstaan door opwaartse bewegingen in de lucht. De lucht die stijgt, de luchtdruk daalt, dan daalt ook de temperatuur en dan ontstaan heel veel kleine waterdruppeltjes. Die waterdruppeltjes die zijn zo klein, nog veel dunner dan een mensenhaar. Nou, omdat ze heel klein zijn, wegen ze ook heel weinig en daardoor vallen ze amper. En dat kan door twee dingen komen. Eerst is er dus de verticale wind die de waterdruppeltjes omhoog houdt. Die hoeft niet eens heel sterk te zijn, want die waterdruppeltjes wegen natuurlijk maar heel weinig. Als tweede mechanisme moeten we gaan kijken naar luchtdruk. Want de lucht bestaat uit veel meer andere deeltjes dan alleen de waterdruppeltjes. En luchtdruk, ja, dat kunnen we natuurlijk heel goed merken als we zelf in de auto of in het vliegtuig zitten. Rij een steile helling op of ga je landen of stijgen, dat kun je dat goed merken in je oren. We weten dat de luchtdruk naar bij de grond een stuk hoger is dan op grote hoogte. Ja, en het is dus ook het geval dat wanneer een wolk op grotere hoogte ontstaat, de luchtdruk onder een wolk dus veel hoger is. En dat de wolk daardoor als het ware op de lucht eronder blijft zweven. Want de lucht onder de wolk, ja, die weegt soms zowel dan twee keer zoveel als de lucht in de wolk zelf. En valt een wolk dan toch uit de lucht, dan gebeurt dat maar gelukkig in hele kleine stukjes. En dat is maar goed ook, want zoveel gewicht wil je niet zomaar op je dak hebben. Heb jij nou ook een leuke weervraag? Mail deze dan naar weervraag@weerplaza.nl. En wie weet wordt die beantwoord in de volgende video. Doei!